heksenkroet. Wist nog dat Sipke juster om wieken vregen hier. Als ze zien rekken, ik betel je koer. Ja. Nee, ik kan echt niet. Ik ga dadelijk naar Wikje, mijn schilderij. Ja, dat jou ik haar, om ze mij helpen had met mijn zere vinger. Zei Wiekets in hem. Wikje wil die ik helpen, maar doe ik hem open. En die had hij gewoon meegenomen. Samen. En als Wieke de bosking gaat, naar Wikje de heks, gaat Sipke dreft erom om te zien wat ze dacht. En had Wikje ook een rekken jouwt om Wieke. Ha, Wieke, hoe gaat het met die vinger? Alles nou weer oer? Vreeg het Wikje. Ja, het is weer klaar. Ja, ik kan nou weer schilderen, Wikje. En ik heb wat voor die meegenomen. Ja. Nou, Wieke, dat is heel aardig van die, zei Wikje blied. Ja. Op dat stuit rint Moike doet extra de bosk. Zo, nou, even wat helje van wil ik zo verkoren. Wikje had vast wel wat kroon voor in de thee of wat voor een borst. Maar het is vanzelfs wel een heks. Maar ja, Ulbe de Oele is Sint-Wurl net meer te betalen. En als dat is een ziekenhuis nou alle jessen volle beter is. Zei ze bij haarzelfs. Ze zucht net water boppen haar holle vlucht. Oeh. Potverdorie, dat je er weer in. Een patiënt van mij rint van haar medicijn naar een heks. Een kwakzalver. Wacht je, ik zal het je zeggen. En dat dochter. Hij komt door de groen tussen Wieke en doet in. In dat je hem dan naar een kwakzalver keren. Snot voor Jan Hinnegrond wils de medische wetenschap zo volle meer is en kind. Oreer het Ulbe. En zo volle meer kost het. Rob Moike doet waarom. En ik dit alles oplossen kan. Vindt Wieke droer hinne? Bobben door Ulbe, wij lipje in een vrij loon. En wij mogen zelfs weten bij wat wij om hulp vregen. Oh zeker. Maar dan had je hem net verwacht je dat ik mijn goeie tijd o Jim verdoch. En de verzekering betelt het net uit voor kwakzalverij, hè? Dat je hem dat maar even weten. Wol Ulbe dan nog, Dat is, maar de oren binnen al voortroen. Ze steen bij het tuintje van Wikje. En Sipke is er nooit bij kwam. Ja, hier verbouwt ze haar kroden. Hé, wij kunnen zelfs ook wel kroden verbouwen. Zei Wieke. Ja, wis. Nou, en waarom ik net? Waren zo'n dingen heel goed en geschikt. Ze, een Britse voer gaat er net van over zelfs. Dan moeten wij nooit ziekenhuis. Maar van nou kan Willem hier wel mooi ta. Ja, en mijn vinger... En mijn vinger is weer oer. Zei Wieke op tuin. En mijn pinholle, ek. Vindt Sipke. En zo is dat. Lekker sliepen. En vooral lekker sliepen.